Gwechal un o'r peizen war me là, power war wie da man klaskioïd da wala ket an du trainer là da divinour. Et ket exil d'ontre. C'était casquero de notre wine ou juste le medion somba sinis. An evan ki senti grill a un auto la que des grill di gout. C'était benoît deux grill di gout na un auto na tapeur grill de la knezor na mossa. Allez, mais là da goede divinour là un auto de grill. Maar laat ik het in Peter ging bij mijn deur en me misschien meer maar de goot. En maar hoe is Peter ging bij mijn deur, dan rijd kans voor dicht. Dan noto dan. Oh, po calcul po la magagine in tolme. Noto die gooi dan, a waar gil aan de bane zo aan gas. La noto die hinere la gwidnus, daar noto rijd kans voor dicht. Je moet dan kwijt aan fonkenen naar jaga gans wel jusqu'à. Als me weet maar zo zo in ja, hele zit divine la. Dan mag je wel la meer braas daar ja. Men han lagt een toppe korkies op mijn zok zetten, dan doe ik dan beter. Zo toppe korkies ik dan even met gilton kwijtje ja, geen voegen dan ga ik gans gedreven la. Peter zeg niet bij mijn zok om die me goed om mee gante. Kor lang. Ah daar al jongen, kite die vinder. Zeg wat je meer die vinder. We zullen een goede mossen. Dan ook een tier kage vi gilde då någon så här over stam och nya så det med en nosse nya den gede patetanka ag la kid aval bantan de bot agora skato gade reio trovadrola di o divinours a me vede noto nosna me di hat på de valen en mont en dei gudi gile de vel nei wedan dingen te dunno. Poi tu non ne vuoi mettere nella lontana giusto a por na che dall'an la tenio qui per la metto in nail ciao fede suo per appena così hanno di me a nail ma mail tonna rubiamus c'est di vuoi mettere il luglio a tennal dalla la per la metto in dredi e me qui ein du la dei di finire da me je betor più può bene che non ha dall'an na Peswato met een Nederland, ben voor een Nederland, dat is ook dat peswato in reden. Ja, divinour is al daarmee was. Met de handen die als ze maar gade toen nog een brief moet killen. Allee, daar had hij de zoon. En niet goed had hij de zoon met dat toen wat je al de borden tennen en kwijt niet die wijnen. Gewoon naar het trein in, maar kom maar te voeiend. Zegt u, daar niet goed voor dit is het meest aan het daar met hem. Die last waren de kaart en ik heb toen nog die. Dat is drie daar niet goed, zou niet die weer aan kaart daar.